जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। हो एक अनीहा अरूप नामा, अज सच्चिदानंद परधामा। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो सब कर परम प्रकाशक जोई, राम नारी अवधपति सोई। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो सो सुखदाम रामस नामा, अखिल लोकदायक विश्रामा। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। ओ जिनकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत तिन देखी तैसी। राम सिया राम जय जय राम। ओ राम सिया राम जय जय राम। ओ करौ का मुख एक प्रशंसा, जय महिष मन मानस हंसा। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो राम ब्रह्म पर मारथ रूपा, अविगत अलग अनादि रूपा। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो भय बीच सिया सोहत कैसे, ब्रह्म बीज निज माया जैसे। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो पुरजन परिजन गुर पितु माता, राम स्वभाव सबहि सुख दाता। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो नाना भांति राम अवतारा, रामायण सतकोटि अपारा। राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। हो राम सिया राम जय जय राम। बोलो राम सिया राम जय जय राम। बोलिए श्याम रामचंद्र भगवान की जय। आए हुए भक्तजनों, भाइयों बहनों, सभी को स्वागत है। आज इस पावन मंदिर में छठी रात्रि है, जब हम मानस के नवधा भक्ति की कथा सुनने जा rare हैं. Ook dames en heren, jongens en meisjes thuis die u via social media naar dit programma kijkt en beluistert, zeer welkom. Fijn dat u er allen bent. Het is de 6e avond waarbij wij uit de majestueuze Shri Ram Charit Manas een onderdeel over de
Gaudha Bhakti 9 vormen van bhakti, aanbidding, devotie kennen, die Bhagwan Ram zelf aan Mahashabri uiteenzet, waardoor hij zegt van hé, dan komen mijn bhakts in mijn hart. Je hebt 2 soorten van bhakts. Bij de ene manier is, Bhagwan komt in uw hart wonen. Prachtig. Bhagwan मेरे अंदर आग बस जाइए. वैसे तो भगवान सबके अंदर है, maar het aanschouwen, ervaren, ja, dat is de uitdaging voor u en mij. En Bhagwan Ram zegt, maar je hebt nog een categorie aan devoten, aanbidders, waarbij zij in mijn hart komen te vestigen. Dus bij de ene manier is van, Bhagwan komt bij u vestigen, en in de andere vorm, manier, is dat Bhagwan, dat u in het hart van Bhagwan verschijnt. En dat is dan een bhakt van een ander niveau. In de laatste doha die wij net reciteerden, Nana Bhati Rama Avtara, Ramayan Satkoti Apara. Wordt gezegd dat in elke kalp, dat is een tijdseenheid, Bhagwan verschijnt in de vorm van, in de gedaante van Bhagwan Ram. En elke keer als Bhagwan Ram verschijnt, wordt er een Ramayan geschreven door onze grote sons. Wat is nou het verschil tussen, want we hebben meerdere Ramayans en ik heb me laten vertellen, en dat zullen waarschijnlijk ook meer zijn, dat er 107 of 108 soorten van Ramayans zijn. Wij kennen de Valmiki, we kennen de Tulsi Kriit en de Manas, de Ramayan waar wij nu zeg maar uit lezen. Maar als je bijvoorbeeld naar een andere staat van Bharat gaat, dan heb je daar de Telugu Ramayan, de Kannada Ramayan. Je hebt zoveel hoge sants in Bharat gehad, afgelopen eeuwen, dat zij Bhagwan op hun eigen manier hebben aanschouwd, ervaren, en dat hebben ze ter schrift gesteld. Wat is het grote verschil nu tussen de andere Ramayans versus de Manas? En ik moet heel alert zijn om niet te zeggen dat dit de beste is. Dus voor mij de beste. Ik geloof absoluut in Bhagwan, maar als Bhagwan voor mij eens een keer zou moeten verschijnen, moet hij in de gedaante van Bhagwan Ram verschijnen. Ik hou van allemaal, maar het meest van Ram. Daar heb ik een zwakte voor. Bij iemand anders zou zeggen van ja, dat vind ik fijn, maar ik wil dat als Bhagwan verschijnt bij mij in de gedaante van Mahakali komt. Prima, dat is maar net wat u ambieert. En ik vind de Manas geweldig, het subliem. Waarom? Een van de grote verschillen tussen de andere Ramayans, voor zover ik dat weet, is dat in de andere Ramayans de nederdaling van Bhagwan Vishnu in de vorm van Ram is beschreven. En in de Manas is het niet Vishnu, maar Brahma himself. De maker van Brahma en Vishnu en Mahesh heet Brahma. En de Ram die in de Ramcharitmanas beschreven is dus niet een nederdaling van Bhagwan Vishnu. Wordt heel vaak deze fout gemaakt. Daar moet je echt heel goed in lezen en begrijpen. En dat ben ik dankzij mijn Guruji achtergekomen. Ik wist het ook niet. En hij heeft mij laten zien, en Pandit Shankar 80.000 keer. En van, oh ja, nu snap ik het. Dan zie je de verschillen. Dus de Katha, en ik moet geen verhaal zeggen, want verhaal is voor 80% verzonnen. Ik betrap mezelf ook van, ik noem het ook verhaal, maar corrigeert u mij dan ook. Begrijp dat dit geen verhaal is, dit is geschiedenis. En ik heb een aantal keren ook gerefereerd, onze Hindi bhasha is zo mooi. Geschiedenis in onze taal heet itihas. En itihas wil zeggen, zo is het gebeurd. Dus in die naamgeving, in het woordje itihas, geschiedenis, zit de betekenis ervan ook. Itihas, zo is het gebeurd. De Ramayan is niet een verhaal, want verhaal is voor een groot deel, 80% voor mijn part, verzonnen. Mooi, iets moois gemaakt. Maar itihas, zo heeft het plaatsgevonden. Dus dit is een lila en itihas.
Dus de Bhagwan Ram die hierin beschreven wordt, daarom heb ik een aantal doha's net ook gezongen, bewust van dat we het over Brahmaram hebben. Rama Brahma Paramarat Rupa, Brahma Paramarat Rupa, Abhigat Alak Anadi Anupa. Eentje die vormloos is en Bhagwan Vishnu heeft een vorm. Wij weten ongeveer hoe Bhagwan Vishnu eruit ziet. Maar de vorm van Brahma is onbeschreven, want die is vormloos. Alleen als onze bhakti, onze aanbidding, onze liefde, onze pyar voor Bhagwan op dat niveau komt, dan zegt Bhagwan, oké, wat wil je nu? Vraag een vardaan aan mij. En dan zijn er bhakti zeggen van Bhagwan, wat moet ik een vardaan? एक चीज हमें आपको सीखना है, भगवान से कुछ नहीं मांगना है. De echte भक्त भगवान से कुछ नहीं मांगते, भगवान से भगवान को ही मांगते. Verschil, hè? Ik zou zeggen, geef mij 5 miljoen euro. Geef mij gezondheid. Laat mij 2 medailles winnen op de Olympische Spelen. Wat dan ook. Maar het zijn allemaal tijdelijke dingen, vergankelijke dingen die vandaag zijn, misschien 100 jaar bestaan, maar 12.000 jaar hierna bestaan ze niet meer. Dat zijn tijdelijke zaken. तो जो सही भक्त होते हैं वे भगवान से कुछ नहीं, भगवान से भगवान को ही मांगते हैं. ये अंतर है. En als u de Manas leest, dan lees u ook dat Manu en Satrupa, die in hun vorige leven, of tenminste in hun vorig leven, Manu en Satrupa zijn geweest, in dit leven als vader en moeder van Bhagwan op aarde zijn geweest, die hebben ook gezegd van Prabhu, wij willen u zien. Zegt Bhagwan, ja, maar ik heb geen vorm. Hoe wil je dat ik bij jou verschijn? Die zegt van, oké, verschijn in de vorm die in het hart van Shankar Bhagwan leeft. En in die vorm verschijnt Bhagwan Ram voor hen. En toen ze hun ogen open deden, zagen ze niet alleen Bhagwan Ram, maar daar stond ook een vrouwelijke gedaante naast hem. Prabhu, je kon hij, want wij wilden u alleen zien. तो भगवान क्या बोलते हैं, आदि शक्ति जे ही जग उपजाया, आदि शक्ति, de eeuwige kracht, zo autari moriya maya. Zij komt tegelijk met mij. Want Bhagwan is gelijk van 1 en 2 gedaanten gesplitst. Ram en Sita zijn even sterk. Voor mensen die Hindi kennen, als je het Hindi-alfabet becijfert, elk letter krijgt dan een cijfer. En als je Sita of Ram schrijft, dan zie je dat elke keer de som van de letters totaal 54 worden. Allebei. Zowel bij Sita als bij Ram. Dat geeft aan dat binnen onze Vedic Sanatana Dharma mannen en vrouwen gelijk zijn. Let wel, dit is de Hindoe Dharma. Want zonder een vrouw kunnen wij niet bestaan. Maar daar heb je ook een man voor nodig. Ja, op bepaalde momenten hebben mannen de voorrang en andersom op bepaalde andere momenten de vrouwen. Maar er is wel gelijkwaardigheid. De gelijkwaardigheidsprincipe, dat is een gift vanuit het Hindoeïsme aan de wereld. En de Manas is voor de complete mensheid bedoeld. Denk niet van, hame na maakje padhe, ik wou daten. Ik wou ke daten, de aap padhiye. Bilkul padhiye. Ik zeg van, elk huishouden, maar zeker alle Hindoes, zouden minimaal een Ramayan, Manas, mag ook een ander zijn uiteraard, een Srimad Bhagavad Gita en een Hanuman Chalisa in huis moeten hebben. Elk Hindoe. En wat mij betreft mag dat de hele wereld, want we zijn allemaal kinderen van één en dezelfde God. Ik heb in een van mijn vorige lezingen even aangekaart dat binnen het Hindoeïsme er 5 woorden met de akshar, met de letter Pa beginnen. En daar moeten we allemaal, dat doen we allemaal ook. Wat waren we? Er is 1 Paramatma. Parabrahma Paramatma. Begin met een Pa. De tweede is, we doen allemaal pratna. Prabhu, help mij, geef mij kennis, geef mij instructie hoe ik nu moet handelen. Welke mantra ik nu moet opzetten. Hoe moet ik nu acteren? Wat moet ik nu lezen? Welke weg ik nu moet bewandelen om bij u te komen. Want dat is toch het doel van het leven. Eens een keer bij Bhagwan te komen. En als het niet in dit leven lukt, dan zal het
in het volgende leven moeten gebeuren. Misschien over 12 levens. Als wij maar op de juiste weg zijn. De tweede pa is prarthana. En de derde pa is purusharth. Doe uw best. En misschien zal het pijnlijk zijn voor een paar van u. Maar dat moet ik wel aangekaart hebben, absoluut. Binnen het Hindoeïsme mag je niet nutteloos worden. Zeggen, kijk er even mee, goed naar kijken. Niet doen. Niet laten afkeuren. Is een grote paap. Als je gezond bent en je kunt werken, moet je werken. Let wel, dit is geen vrijblijvendheid. Daarom is een gemiddelde hindoe een verrijking voor elke maatschappij. Kyunki wo kaam karne wala hai. De vierde pa is punarjanma. Wedergeboorte. Reïncarnatie. En dat is gewoon een vaststand gegeven. Ik heb een boek gelezen van, en dat ga ik bewust aankaarten, van Ian Stephenson. En die bewuste man is een Engelsman, niet gelovig, maar hij heeft onderzocht van mensen die in dit leven zijn geboren met een groot litteken. En bij onderzoek bleek dat hij bijvoorbeeld in zijn vorig leven doodgekapt is. En die persoon is met die littekens teruggekomen. En hij zegt van, ik wil niet zeggen dat het reïncarnatie is, maar ik kan het ook niet ontkennen. Iemand die 2 littekens hier en daar heeft, een ronde, blijkt dat hij of zij in zijn vorig leven of in haar vorig leven middels een kogel de dood heeft gevonden. En volgens mij heeft hij 400 bewijzen van, en in dat boek heeft hij 10 foto's. En er zijn mensen uit Bharat, uit Nepal, uit Burma, uit Sri Lanka, Midden-Oosten, maar ook uit Afrika, Amerika. Leest u eens een keer het boek van Ian Stephenson. Er is nu een heel nieuw boek van een Nederlandse dame, Thea Terlouw. En dat boek heet De Cyclus van Leven en Dood. Dat kan ik u zeker aanraden. Zeker voor Hindoes. Reïncarnatie is geen hocus pocus. Manenge to bhi आना है नहीं मानेंगे तो भी आना है. इसलिए अगर हम मानते हैं तो इसका अच्छाई क्या है कि भाई alles wat ik doe ik voor mezelf. Wat het resultaat zal ik zelf krijgen. मानेंगे तो है नहीं मानेंगे तो क्या करें, पर मिलना ही मिलना है. Of wilt u een boek lezen wat als een sprookjesverhaal leest, maar met heel veel onderzoeken, is van Karel Bouwman, Kinderen uit de Hemel. Met heel veel onderzoeken ook. Dus de eerste pa was van Paramatma, tweede van Prarthana, derde Purusharth. Mens, als je gezond bent, werk. Doe iets voor de maatschappij. De vierde is Punarjanma en de vijfde is Pranidaya. Heb eerbied voor alles wat leeft en bloeit. En als we dat doen, krijgen we een heel goed wereld en een natuur waar we zelf baat bij hebben. Bhagwan Ram, die komt bij Ma Shabri. En Shabriji, omdat ze een grote bhaktini is, maar hoe groot je ook bent, bij Bhagwan ben je niks. Wat ben je bij Bhagwan? Bhagwan अगर हमसे आपसे पूछे आप क्या जानते हैं कुछ नहीं. तो इसलिए कहती है प्रभु मुझे आपकी स्तुति नहीं आती. Hoe moet ik zeggen wat u allemaal kunt? Uw lofuitingen ken ik niet. En ik heb het een paar keer eerder ook, een couplet uit de Aarti gezongen. Dat ga ik vanavond ook doen, Bertha. In de stuti van Bhagwan hebben we ook diverse malen gezongen. Tum karuna ke sagar, tum palan karta, Swami tum palan karta. Main sevak tum Swami, main sevak tum Swami, kripa karo bharta.
Mira Brothers is hier. En ik vind het hartstikke gaaf dat jullie elke week hier present zijn en kunnen zijn. Geweldig. Tum karuna ke sagar. Karuna is mededogen. En Bhagwan, u heeft een zee aan mededogen. Bhagwan के पास कितना कृपा है के तौल सके. Dus op elk terrein kunt u uw mensen dus te hulp schieten. Isliye तुम करुणा के साथ, तुम पालन करता, u bent de onderhouder ervan. U houdt het dus in leven. किस विधि मिलू दया में. Wat is विधि? Op welke manier? कौन रकम से तो से हम मिली? किस विधि मिलू दया में. सॉरी, ये तो दूसरा मैं गाता हूँ. तुम करुणा के सागर, तुम पालन करता, मैं सेवक तुम स्वामी, कृपा करो भरता. भगवान is de vuller. Als wij iets doen omdat wij niet volmaakt zijn, क्योंकि हम लोग पूर्ण नहीं हैं, तो हर चीज में कोई कमी है. Ik weet van zoveel jaar terug, was er een leraar in de klas en die zegt van 10 is voor mij en 9 voor jullie. Want ik maak geen fouten en jullie wel. Dus hij gaf ook geen 10 aan zijn leerlingen. हम बोले आपसे कि खोरा घमंडी रहा, हम लोग कहते रहिए ये कौन निक है. एक लड़का रहा en wat zijn vader ook deed, hij deed zijn best niet op school. Uiteindelijk komt hij thuis met een rapport. बोले पा आप rapport पहले. तब बाप के rapport देखे, तो rapport ताके अपन बेटवा ताके rapport ताके सोचे यार, ik heb zo mijn best gedaan, maar kijk wat voor cijfers hij op zijn rapport gehaald heeft. In mijn tijd was het rood met rode pennen, maar mij बोले खाली लाल नहीं तो पता लगी. meer wisten ze niet. तो पिताजी क्या बोलते, बोले बेटा तू दुनिया के बाहर बाटे. Hij was ten einde raad, hè. बोले बेटा तू दुनिया के बाहर बाटे. बाहर wil zeggen je bent een last voor de aarde. तो बेटा हुआ बोले पापा की हमें oplossing है. बोले कौन सी? बोले हम piloot हो गए. Ik ga altijd vliegen, dan ben ik geen baar meer. Dat is een slimme jongen. माँ शबरी die zegt, प्रभु मैं आपकी स्तुति नहीं करना जानता क्योंकि मैं अधम हूँ. Dit heeft u eerder ook al gehoord. Bhagwan zegt van dat telt voor mij niet. Bhagwan Ram begint met de Naudha Bhakti uiteenzetting en wij gaan nu 1 doha paard doen wat begint bij de 6e Bhakti. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. Oh Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. Oh mantra japa mama drida visvasa. Shatatamasila virati bahu karaman Ram karasa jana asatava sam mohi mein jag dekha aathav jatha labh santosha Nava masarala sabha
हाँ सकल बिलोकी हरि मुख हृदय पद पंकज धरे तनि जोग पावक देह हरिपद दीन भय चढ़ नहीं पीरे नर विविध कर्म अधर्म बहुमत शोक प्रद सब त्यागहु विश्वास करियह दास तुलसी राम पद अनुराग जातहीन अग जन्म मही मुक्त की न स्नार महामंद मुख सुख चाहसी ऐसे प्रभु ही विसार सिया हरे राम जय जय राम मंगल भवन मंगल हारी De Naudha Bhakti wordt uiteengezet aan Mahashabri. En u weet, Mahashabri is een dame van het volk Sabar. Ek jati hai, jungle में रहते हैं, जिसका नाम Sabar. En omdat zij van die jati afkomstig is, heet ze Sabri. Maar denkt u dat ze inderdaad zo heeft geheten? Haar naam staat niet in de Manas. Ja? Als je zegt van die Utrechter of die Amsterdammer of die Rotterdammer, hè? Of de Hindustan of de Chinees of de Europeaan, wat dan ook, dan is dat niet een naam, als we zeggen die Hollander, dan is die persoon niet die zo heet. Dus Mahasabri heet geen Sabri. Als je bhakti doet, dan ga je niet voor je naam. इसीलिए माँ सबरी का नाम नहीं लिया गया. Want je focus is भगवान. Wat je zelf bent, कि तू इतना उम्र के बाटे, इतना पढ़ल बाटे, इतना धनी बाटे, whatever, dat telt niet. Want door ध्यान है खाली भगवान पे. Kijk maar, Goswami Tulsidas, als, weet u, de Ramayana is een subliem van een shastra, van een schrift, van een geschrift. Maar Goswami Tulsidas, als wij boeken lezen tegenwoordig schrijven, dan zie je bijna altijd een foto van de schrijver of de schrijfster. En als dat niet in het boek te vinden is, dan kunt u wel googlen. Maar Goswami Tulsidas heeft zichzelf niet gepresenteerd. Ja, u ziet wel een schilderij, en dan wordt gezegd, dit is Goswami Tulsidas. Dat hebben devoten in hun hoe heet het, samadhi gezien van die beste meneer zou zo hebben uitgezien. Dus kalpana karke okar chitra banawal hai. Het is niet de echte fotoschilderij van Goswami Tulsidas. Want Goswami Tulsidas, al zijn focus was op Bhagwan Ram en Ma Sita en Hanumanji en niet op zichzelf. Dus een echte bhakt laat zich niet kennen, zegt niet wie ik ben. Daarom heet Mahashabri hier, tenminste Sabri, omdat zij van een bepaald volk afkomstig is. Dat is niet haar naam. तो अगर हम भक्ति करते हैं तो हमारे आपके लिए भी है van hé, let ik daar wel op, maak ik misschien die fout ook, dan moet ik het corrigeren. En we moeten het corrigeren. En ja, bij de ene is het gelijk, also de andere, ja, dan duurt het beseffen ietsjes langer, maakt niet uit, we zijn mensen. Het is een leerproces, het leven is een leerproces. No prakar ki bhakti hai, ik ga heel even vluchtig datgene wat de vorige keer behandeld is, repeteren. Prathama bhakti santanikara sangha. Het begint met het bijwonen van de, hoe heet het? Satsangs van sans. Doe sarirati mama katha prasanga. Herhaal mijn katha. Want je gaat eerst deelnemen aan katha's van sans, van heiligen. Heb je een aantal keren katha van Bhagwan gehoord, beluisterd, dan moet het ook bij jou blijven hangen. Ga herhalen van hé, wat voor boodschap zit er voor mij in die katha. En de derde is Guru Pada Pankaj Seva, Tisari Bhakti Aman, zonder
hoogmoedig te worden. En dit is ook zo belangrijk. Als wij bhakti doen, dan gebeurt het van Ham to rood puja karila, buurman khali hafta mein ek roz jaay. Dat gebeurt. En als het bij u niet zo is, geweldig. Hou het zo. Ham jab mandir jaye to hum prasad chadaye bakekwa kabhi na le jaye. Het gebeurt, we zijn mensen. En de manas die leert ons om dit soort zaken even weg te poetsen, weg te boenen. Ik zat vandaag even toevallig in een boekje van mijn Guruji te lezen. En die zegt waarom satsang zo belangrijk is. Kyun hamara dharm itna jaruri hai. Lees uit de Manas, lees uit de Bhagavad Gita, de Upanishad, Puran, Ved, Mahabharat, whatever. Het is zo belangrijk. Wat doet een gemiddelde overheid van een land? Die zorgt voor 5 dingen. Voedsel, bhai sabke khaik mile, genoeg voedsel hai. Is er kleding, kapda, huisvesting. 5e is gerechtigheid. En de 4e en de 5e is bescherming. In het Hindi, roti, kapda, makaan, suraksha, veiligheid. En nyaya. Als er onrecht gedaan is, krijg je daar ook gerechtigheid. Maar menselijke waarden, ethische en morele wetten, dat krijg je niet van de overheid. Nog op een school. आप कोई भी cursus पढ़ें, आपको menselijke normen en waarden नहीं मिलेगा. एथिक क्या है, मोरालिटी क्या है, ये आपको नहीं मिलता. और ये हमें धर्म देता है. Van betie, dit moet je zus of zo doen. Dit doe je hartstikke goed. Blijf het doen. Maar die andere, dat moet je even corrigeren. Of moet je niet doen. तो ये हमें, इसलिए बार बार हम गाते हैं ना, हमें नित्य धर्म पर, want धर्म is ook rechtvaardigheid. Maar ook wat wij zouden moeten doen, wat is onze plicht, is ook zo belangrijk. Gurupada Pankaj Seva, Tisari Bhakti Aman. Meerdere keren wordt de vraag gesteld, Guru Brahma zingen wij, Guru Vishnu, Guru Devo Parameshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Guruve Namah. तो कौन बड़ा है भाई? गुरु बड़ा है कि भगवान बड़ा है? Kabir Das, die zegt in zijn pad, Guru Govind Do. Bedaal toch? Het is zo prachtig. Guru Govind Do khade kaake lage paay. Guru Govind, Guru and Govind. Govind is Bhagwan. Guru Govind dono khade kaake lage paay. Balihari Guru aapne Govindiyo dikhaye Kabira. Govindiyo dikhaye. Kabir Das zegt, stel, je komt ergens aan en je ziet naast je Guruji Bhagwan staan. आप कहीं पहुंचे हैं और आपका गुरु और भगवान बगल बगल में खड़े हैं. किसे पहले प्रणाम करना है? तो कबीर दास कहते हैं पहले गुरु को, क्योंकि गुरु ने बताया कि यही भगवान है. आई बात समझ में ना? क्योंकि गुरु नहीं बताते कि यही भगवान है तो आपको पता नहीं होता. लेकिन ये किसके लिए है? साधक के लिए है. Mensen die nu hun sadhana doen, hun spirituele oefeningen doen. Voor hun geldt het. Dus als wij een stuk uit een katha lezen, moeten we wel heel goed voor ogen houden van voor wie is dit bedoeld. Als we zeggen van nee, iedereen moet meewerken om het huis af te krijgen, ja. Maar als je een kindje van 3 jaar hebt, dan zou het niet voor dat kind gelden. Maar als je een ziek persoon hebt, een bejaard persoon hebt, dan geldt het niet voor hem of haar. Dus je moet wel even goed kunnen relativeren kiske liye hai. Guru Pad Pankaj Seva, Tisari Bhakti Aman, Chauthi Bhakti Mam Guna, Gan Karai Kapat Tajitan. Zonder bedrog, zonder iemand een rad voor de ogen te draaien.
मेरी भाषा में ses ko 9 mत बनाना. Eerlijk zijn. Eerlijk zijn van, oh ja, dit heb ik gedaan, dit moet ik doen. En we hoeven niemand voor de gek te houden, want मेरे भाई बहन, alles wat we doen, doen we echt alleen voor onszelf. और उसमें किसी का भला होया तो प्रभु कृपा है. अगर ये विचार है तो हम अहंकार से, hoogmoedigheid से बचे रहेंगे. Dat waren de eerste 4 van de bhaktis. Het gaat om 9 bhaktis. En de 5e, dat is het centrum. Hè? Want je hebt 4 ervoor en 4 erna. En wat is het centrum van de 9? Mantra japa mama drid viswasa pancham bhajan so bed prakasha. Standvastig, onwankelbaar moet jij de recitatie van mijn mantra doen. Nu is het ook zo, stel dat u ziek bent en u ligt ziek in uw bed, maar het kan ook in het ziekenhuis zijn. Dan wil je, ja, elke ochtend om 6:30 doe ik puja thuis. Of u bent op reis, u zit in het vliegtuig en het is 6:30. आँखें मूंद लो और वहीं पे ध्यान में बैठ जाओ. उसे कहते हैं मानसिक जाप. Doe alsof je inderdaad in je mandir zit en je hebt alles bij je wat je dagelijks gebruikt. Je hebt je aarti, je hebt je dia, je hebt je poel, je hebt je water, alles wat u gebruikt. En je hebt je mala. Maak je ogen dicht en doe je jap. Doe je aarti. Dat is mantra japa mama dridha viswasa. Onafgebroken. Maar er is een conditie aan. Pancham bhajana so veda prakasa. Het moet wel ondersteund worden door datgene wat in de Veden staat. Wordt die wel daardoor ondersteund? Of niet? En dat weet een guru wel. Van hey, deze mantra die komt ook in Ved voor. Of wordt daar wel in ondersteund. Dus deze mantra kun je reciteren. Let wel, het Hindoeïsme, हम लोगों के यहाँ भगवान प्रमाण नहीं है, वेद प्रमाण है. भारत में चाहे तो तख्त को भगवान हुई, एक आध को भगवान के मौलाद में भी बैठेगी. तो बोले अब कैलाश का नोदक जाएगा अयोध्या. Je hebt maar mensen die iets hebben en dan doen ze voorkomen alsof ze भगवान zijn. तो हमें तो पता है ढोंगी है, maar in Bharat heb je dat heel vaak. Ik zag laatst ook in een programma in Nigeria, waar ook in een dame Jezus was verschenen. तो दो छटकून लगा तो Jezus भाग गए. तो ja, dat gebeurt. En mensen hebben soms behoefte aan heel veel chandan en mala en aarti. Dat je een bepaalde shakti hebt gekregen, prima. Maar maak er alsjeblieft geen misbruik van. Dat is de boodschap. De 6e. Chhat is 6. Chhat dam seal. Birati bahukarma. Nirata niranta sajjan dharma. Wat is de 6e bhakti? Chhat dam. Dam is zelfbeheersing. Zelfbeheersing क्या है? आपको बोयो बहुत अच्छा लगता है. Ik noem maar een voorbeeld. Van oké, een paar keer een stukje eten is prima. Maar laat het niet elke dag een pond zijn. U vindt muziek geweldig. Ik heb heel lang voor mijn werk nu, jegens de corona niet, maar met de trein gereisd. En dan zit er iemand in mijn coupé helemaal voorin en ik achterin. Maar dan kon ik meegenieten van het muziek. Ja, jongens. Even alert zijn van oké, dat moet ik niet. Dat muziek is voor mij bestemd, anderen hoeven niet mee te genieten of er last van te krijgen. Of oké, prima, een half uurtje muziek, misschien 2 uur, maar het mag niet 24 uur op een dag zijn. Daman karna, jo acha lage, probeer dat ook te beheersen. Ziel, heel belangrijk. Wat is ziel? Moreel gedrag. Heb respect voor de ander. En als je de Manas leest, dan zie je dat deze kwaliteit bij Bhagwan Ram en Bharat continu aanwezig is. Altijd denken van hé, hoe zal ik overkomen bij de ander? Het zal toch niet zo zijn dat iets door mij de ander leed berokkent, een ander pijnigt. Dus echt bescheiden zijn. fatsoenlijk zijn, nederig zijn. हम कुछ बोलते हैं तो क्या बोलते हैं?
कभी कभी लगता है कि कुछ लोग हैं, शायद कभी मैं भी होता होगा, कि श्री राम के भक्त नहीं है, परशुराम के भक्त है। वो जो बोले तो बिजली गिरे। पर मेरे देवता, मेरे भाई बहन, कभी कभी मुझसे भी हो जाता है, ik ben ook net een mens. Maar wij moeten ook leren van onze eigen fouten van hé, als ik iets zeg, iets doe, hou ik rekening met de ander. En dit is het mooie wat onze Manus aan ons geeft van hé, in hoeverre hou je rekening met de ander. Ik wak in hem zit er een probleem over. En dat is dus ziel, bescheiden zijn, respect hebben voor de ander, nederig zijn, hoe goed je ook bent. छठ दम शील बिरति बहु कर्मा निरत निरंतर सज्जन धर्मा. Neem afstand, want we zijn nu de 6e bhakti aan het behandelen. En volgens mij had ik op de eerste avond gezegd, als we de 9 bhaktis op de keper beschouwen, dan zie je dat de tweede echt een stapje hoger is als de eerste. En de derde weer een tree hoger in vergelijking met de vorige. Dus we zijn al op de 6e tree. Met andere woorden, wij moeten nu van onze activiteiten langzaamaan afstand nemen. Yeh nirantar sajjan dharma. Een sajjan, en sajjan denk ik dat alleen mannen zijn, absoluut niet, ook vrouwen uiteraard. Bij ons is er absoluut geen verschil tussen man en vrouw op de bhakti margen. Veelal zijn het juist vrouwen die meer aan bhakti doen. Dat houden de sajjans, de goede personen, continu voor ogen. Chat dam sila birati bahu karma. Chat daman, zelfbeheersing. Van oké, wat moet ik doen om mijn zintuigen in bedwang te houden? Hamaar jibya ki kunchi acha lage. Ik vind warm water heerlijk, dus ik ga elke dag 3 kwartier, 2 keer op een dag douchen. Nee, is niet goed. Is niet goed. Want आपके लिए भी खराब है, बाकी चमड़वा के अच्छा लगे ना. En dat heet daman, beheersen. Van oké, wij moeten douchen, wij moeten baden, prima, doe het. Maar laat het niet 3 kwartier zijn met het lekker hete water, want अच्छा लगे. कभी होएगा तो अच्छी बात है, maar het mag geen dagelijkse routine zijn. Birati, neem afstand van de verschillende activiteiten die je ontplooit. Ik had in het begin gezegd dat er 5 woorden met pa zijn, die elk hindoe doet of zou moeten doen. En 1 van ze was purushaart, je best doen. Ik neem u even terug naar Doha 9 van dit hoofdstuk. Ja. Bhagwan Ram in het oerwoud, die doet heel veel ashrams van rishis aan. En onder 8 moet u hebben. 8 is Sita Anuja Sameta Prabhu, Nila Jalad Tanusham, Mama Hiya Bashu Nirantar, Sagun Roop Shri Ram. Sagun Roop wil zeggen, Bhagwan met een vorm. Sagun. U heeft een bepaald vorm, Bhagwan Ram heeft een vorm. Ja, van ik wil u in mijn hart hebben gevestigd in deze vorm. I roep me. Bhagwan Ram op weg naar het oerwoud, diep het oerwoud in, weet waar zijn bhaks allemaal zijn, verblijven. En die doet elk ashram van zijn sons aan. Hierin, bij Doha 8, gaat hij bij een rishi, die heet Sarbhang Rishi, die aanschouwt Bhagwan Ram. Hij praat met hem en hij zegt van Prabhu, dit lijf heeft zijn leven al gehad, heeft zijn tijd gehad, middels Yoga Agni verbrandt hij zijn lichaam. Dat hebben meerdere gedaan ook. Denk maar aan Mata Sati in haar vorige leven. Hè? We gaan even dit stukje reciteren.
tussen 8 en 9. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. O as kahi jog agni tanu jara. O tate muni harali nana bhayo. Dit lijf verbrand had, gaat zijn atma naar Vaikunt. En wat is Vaikunt? Dat is de verblijfplaats van Bhagwan Vishnu. Kijk मेरे भाई बहन, dit is Hindoeïsme. Kunt wil zeggen niet ontwikkeld. अगर कोई बोले तो बुद्धि कुंठी है तो तुझे गाली देवे, अगर मतलब तू गधा बाटे। और हमारे भगवान कहाँ रहते हैं? वैकुंठ, जहां पे सब कोई ontwikkeld है, geschoold है, belezen है। तो हिंदू धर्म को समझने के लिए ज्ञान होना जरूरी है ना। Want waar verblijft Vishnu Bhagwan? Of in क्षीरसागर? Ik had een van de vorige keer uitgelegd wat volgens mij क्षीरसागर impliceert. Een andere plek waar hij verblijft heet Vaikunt. Kunt wil zeggen niet ontwikkeld, niet geschoold, niet geleerd. Geen educatie. अब भगवान कहाँ रहे? जहाँ पे एडुकेसी है। तो हमें आपको धर्म समझने के लिए पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, सत्संग करना है, lezen, luisteren, beargumenteren, diep nadenken. अब मुनि गए Vaikunt. Bhagwan Ram vervolgt zijn weg en achter hem lopen een groep sons mee. En Bhagwan ziet een hoop met skeletten, beenderen. Bhagwan wil, wiens skeletten zijn dit? De rishis zeggen, Prabhu, u weet alles, dan nog vraagt u aan ons. Dit zijn ook rishis geweest die door de demonen zijn opgegeten. सुनना मेरी बात ठीक से। राक्षस लोग उन्हें खा लिए और कैसे खाए? Als zij in ध्यान zaten, werden ze opgegeten. Waren ze bij bewustzijn, dan hadden de rakshas een vloek gekregen. Dus, terwijl zij in meditatie zaten, zijn ze opgegeten. Lees, vermoord door de demonen. En in deze tijd heet het terroristen. इसका मतलब क्या है?
कहीं यह तो नहीं कि आप पूजा करते रहे और राक्षस आपको मार दे। अगर मेरी बात गढ़ू लगे तो क्षमा करना. Ik vertel precies wat in de geschiedenis gebeurd is. En dit gebeurde dus ook ten tijde van Goswami Tulsidas. En precies dit stuk, मेरे हिंदू भाई बहन, हमें किसी से लड़ना नहीं, maar je mag wel paraat zijn. Je mag toch ook iets doen voor je eigen veiligheid. Ik heb nooit Hanumanji zonder zijn gada gezien. Nooit Bhagwan Ram zonder zijn धनुषबाण. अगर जब मिले तो मुझे दिखा देना. Ik heb nooit Shankar Bhagwan zonder zijn Trishul gezien. Die rishis die dat beeld gecreëerd hebben, dat waren hooggeschoolde mensen, mannen en vrouwen. Van hé, wat hebben wij als mensen nodig? En deze houding van Bhagwan Ram, dit bekoort mij. Nischarheen karau mahi. Mahi wil zeggen deze aarde. Nischarheen. Ik zal de aarde bevrijden van de terroristen. Nischarheen karau mahi. Bhuja uthaya pankeen. Bhagwan legt een gelofte af. Sakala munin ke ashram jaye jaye sukhdeen. En hij is langs elk hut van de sannyasis, van de sants, van de rishis geweest. En gezegd tegen hun, van ik ben er nu, als er problemen zijn, trek bij mij aan de bel. Let wel, we moeten bhakt worden, maar geen kayer bhaks. हजारों साल से हम मारे जा रहे हैं, क्योंकि हमें सिखाया गया है भक्ति सिर्फ पूजा पाठ है. भक्ति भी पूजा पाठ है, लेकिन सिर्फ पूजा पाठ नहीं. मुझे याद है सीताराम धाम में पंडित शंकर हर साल जितने भी वापन है उनकी पूजा कराते थे. Van Hindoes, let wel, Hanuman bano, पर गदा साथ में रखो. Weet u, ik krijg heel veel informatie. Ik vertel dit onderweg. Gisteren is een Hindoe in aanwezigheid van heel veel Hindoes vermoord door een ander persoon, geen Hindoe. En de andere Hindoes, hi, Hindoe maraएंगे. Ik geef gelijk commentaar op Facebook. तुम्हारे हाथों में जही जमा है. इसीलिए भगवान राम आदर्श होना चाहिए. निश्चरहीन करहु मही भुज उठाय पनकीन. हम भगवान को मानते हैं, पर भगवान क्या करते ये नहीं मानते, और यही हम धोखा खा जाते हैं. अगर आपको मेरी बात कड़ी लगे तो क्षमा करना. झूठ नहीं मैं बोलूंगा, वही कहूंगा आपसे. गीता से जो मिला है ज्ञान मुझे. कृष्ण भगवान अर्जुन से कहते हैं खड़ा हो और मारो, क्योंकि राक्षस है. U heeft Mahabharata ook gezien. En volgens mij is tot nu toe nooit een Hindoe geweest die zegt van Bhagwan Ram papi है. Want wie kan tellen hoeveel राक्षस hij gedood heeft? कौन कहता है कि हनुमान जी पापी है? कितने राक्षस को मारे? Wat we doen is niet belangrijk. Waarvoor wij het doen. De menselijkheid moet gered worden. En let wel, ik ben geen Gandhi aanhanger. Kun je यहाँ झापड़ मार दे भैया एमा भी मार दे. Nee. Want dankzij Gandhi zijn er minimaal 5 miljoen Hindoes extra vermoord. Minimaal 5 miljoen. Minimaal. En als het goed is, is het echt het veelvuldige ervan. Hij was een geweldig figuur. Maar door die indoctrinatie van hem zijn er miljoenen Hindoes extra vermoord. En dat is zo jammer. Hindoes जागो. रामायण हमें अपनी सुरक्षा करने की सीख देती है. हमें लड़ना नहीं किसी से, पर क्यों हम ही मारे जाए बार बार. Daarom zeg ik, de Manas leert ons te leven. हमें नित धर्म पर चलना सिखाती रोज रामायण. क्या भगवान राम हमारे युद्ध नहीं लड़े थे? हनुमान जी नहीं लड़े थे? क्या कृष्ण भगवान नहीं लड़े? नवरात्रि में क्या पढ़ते हैं? देवी माँ कौन कौन राक्षस के मारे हैं? En in de huidige tijd zijn het echt de terroristen die wij raक्षस noemen. Het zijn geen mensen met zulke tanden en zulke horens en zulke oren of een grote staart. Nee, dat zijn mensen als u en ik, alleen met demonische kwaliteiten. और इसे मारना है, क्योंकि वे सुधरने वाले नहीं है. तो हमें आपको मारना नहीं है, हमें
वो भी करना नहीं चाहिए। बी अलर्ट। तो इसलिए रामायण हमें सिखाती है कैसे जीवन जीना चाहिए। Kom ook voor je eigen recht op. En denk niet kies Bhagwan sab kari. Nee. Toen Bhagwan Ram met Sugriv vriendschap had gesloten, had hij gezworen van Sugriv: morgen zal ik jouw broer Bali doden. En Bhagwan Ram झूठ नहीं बोलते. De volgende ochtend zegt Bhagwan Ram tegen Sugriv: Sugriv जा बाली के ललकार, ga बाली uitdagen. तो सुग्रीव ताके, प्रभु बाली के क्या मारा, तू मरते कि हम? बोले बेटा मारा तो हम, बाकी तू भी तो कुछ कर, जंगल चोर मत बनो. Jij moet ook iets doen. Jij moet ook iets doen. Wees actief. Het Hindoeïsme leert ons om actief te worden. Dus kijk maar, Bali gaat ook inderdaad het gevecht aan met Sugriv met Bali aan. En toen hij het niet meer aankon, heeft Bhagwan Ram daarna Bali gedood. Wij moeten zelf actief worden. ये जरूरी है. सब भगवान पे मत छोड़ना है हमें. सातवीं भक्ति क्या? सातों सम्मोही मैं जग देखा, मोते संत अधिक करी लेखा. सातवा है zie iedereen in mij en beschouw de zand meer als mij. Een beetje vreemd है. भगवान बोले कि संत के हमसे बड़का देखिए. En संत komt in de Nauda Bhakti 2 keer voor. Prathama Bhakti Santan kar sanga. En in de 7e komt sant weer voor. Goswami Tulsidas was zo'n grote taaldeskundige dat hij een woord niet zomaar meerdere malen gebruikte. En als hij dat gedaan heeft, heeft dat een speciale betekenis. Want zijn talenkennis was echt fabuleus. Hier zegt hij: Sato sammohi mij jag dekha. Zie de hele wereld als mij. हम जब सबकी सेवा करते हैं तो भगवान की सेवा करते हैं. In de Ramayana heb je Bhagwan Ram, je hebt भैया लक्ष्मण, je hebt Bharat en je hebt Shatrugna. Lakshman die dient Bhagwan Ram door continu bij hem te zijn. Hij zegt: Prabhu, alles is in u. Als ik u dien, dien ik de wereld. इसे हमें आपको बहुत ठीक से समझना है. भरत भैया दी दीन भगवान राम मारो afstand. देखना भरत राम कभी साथ न रहे. अब afstand. बाकी भगवान जाने क्यों के दी न करे. शत्रुघ्न बोले kijk maar, mote sant अधिक करी लेखा. Sant, wie is sant nu? De grootste sant in de manes is Bharat भैया. Door het dienen van Bharat dien ik भगवान राम. समझ में आती बात ना? Shatrughan heeft nooit Bhagwan Ram gediend. Hier is Ramayana पढ़ना ठीक से. Die heeft altijd Bharat gediend. En Bharat is de grootste sant uit de manes. En kijk hier, mote sant adik kari lekha. Daarom hield Bhagwan Ram, zonder te zeggen, zielsveel van Shatrugna भैया. अब देखें आप, एक है भगवान की सेवा करते भगवान के साथ रहकर, दूसरा है भगवान की सेवा करते भगवान से दूर रह के, तीसरा है भगवान की सेवा नहीं करता, वह संत की सेवा करता. बाकी एक भक्त और है, हनुमान जी. Hनुमान जी is de enige die भगवान dient door rechtstreeks भगवान te dienen, maar ook door anderen te dienen. हनुमान ऐसा भक्त है जो भगवान के साथ रह के भगवान की सेवा करते, बाकी दूसरे के सेवा करे से सो अनन्य जाके असी मति न टड़े हनुमंत. मैं सेवक सचराचर रूप स्वामी भगवंत. Zie de hele wereld in mij. Of zie in iedereen mij. तो यहाँ पर भगवान कहते हैं, als je de wereld dient,
Want kijk maar, we zingen allemaal Om Twameva Mata Schapita Twameva. Dat wil zeggen, Prabhu, u bent mijn vader, u bent mijn moeder. Ik zeg deze mantra op, maar dat zeg jij ook, zegt u ook, hij ook, hij ook, hij ook, zij ook. We zijn allemaal kinderen van Bhagwan. Met andere woorden, माई बाप को प्रसन्न करना तो क्या करते हैं? उसके बच्चे से आप प्यार करें. बात सही है ना? U kent een persoon niet, maar die persoon houdt zielsveel van uw kind. U gaat van die persoon automatisch houden. तो जब हम सब कोई भगवान के बच्चे हैं और हम भगवान के बच्चों की सेवा करेंगे तो भगवान प्रसन्न होंगे कि नहीं? Klopt hè? Dit zegt de Nauda Bhakti. Door het dienen van iedereen, degene die het dienen waard zijn. Rakshas की सेवा मत करना. Degene die het dienen waard zijn, daarmee verdien je de zevende vorm van bhakti. Dit zegt Bhagwan Ram aan Ma Shabri. De tijd vliegt voorbij en ik wil even voor de afwisseling een bhajan zingen. बोलिए श्याम रामचंद्र भगवान की जय। सारे जहां के मालिक तेरा ही आसरा है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। सारे जहां के मालिक तेरा ही आसरा है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। सारे जहां के मालिक तेरी रजा है, wat u uw goedkeuring overgeeft in heeft. किस्मत है वो हमारी, किस्मत है वो हमारी, जो तेरा फैसला है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। सारे जहां के मालिक मजबूरियां हमारी सब तू ही जानता है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। सारे जहां के मालिक
रामचंद्र भगवान की जय। बहुत सुंदर भजन है, मैं इसे गाता हूँ तो मेरे दिल को छूता है कि जीवन में जो गम है, जो खुशी है, शायद भगवान की इच्छा है, और इसे अगर हम मान लें तो gum सहने की शक्ति मिलती है. Stel dat u echt door een heel pijnlijk moment gaat. En u kunt dat accepteren. Natuurlijk, u moet blijven vechten om beter te worden en de problemen opzij te schuiven. Maar als we die kracht kunnen hebben om te snappen van hé, misschien moet ik door dit proces heen, dan krijgt u kracht om die pijn te doorleven, te doorstaan. En dan denk ik aan deze periode van corona, waar er heel veel spanningen extra zijn, want mensen zitten continu bijna opgesloten. Hoe moet ik deze tijd doorkomen? Ik zit er zelf ook mee. En dan ga ik een moppenboek pakken, ha. En dan appt het bij me weg. Of ik ga heel even mediteren, anders is het maar voor 5 minuten. Ik pak een goed boek. Probeer afwisseling te zoeken. We moeten gewoon hier doorheen. En het Hindoeïsme helpt ons om door dit soort moeilijke momenten heen te komen. Sant mote sant adhik kari lekha. Ma Sabri is een sant, een hele grote. Hindi में कहते हैं पहुंचा हुआ संत. Maar Bhagwan Ram is bij Mahasabri. En aan de andere kant in Lanka zit Sitaji onder de Ashok boom, अशोक पेड़ के नीचे. वहां भी एक संत है. जब राम के पास संत है तो सीता के पास भी होना चाहिए ना, क्योंकि राम सीता बराबर है. कौन संत है वहां? Trijata. En ook toen Trijata of Sitaji echt geestelijk in de war raakte en dacht van hé, er komt geen einde aan de pijn, was steeds Trijata die zegt van nee, pas op, wacht op. En hoe groot is Trijata? Die kon zeggen van binnen 4 dagen, want ik heb gedroomd. मैंने सपना देखा है कि बंदर लंका जा रही. Dat er een bander en Hanumanji zat in dezelfde boom mee te luisteren. Wel hè? Ze was zo'n grote sant dat zelfs haar droom bewaarheid werd. अब आप कल्पना करो, मेरे देवता जे सपना देखे तो क्या होवे. Dit geeft aan dat wij nog heel veel werk te verzetten hebben. Hanumanji die kwam in Lanka aan op zoek naar Sitaji en die zegt van यहाँ लंका निश्चर निवासा, यहाँ कहाँ सज्जन करवासा. En hij ontmoet persoonlijk 2 grote sants. De eerste was Vibhishan, broertje van Ravan, en de tweede Trijata. En de tweede was zo geweldig dat zelfs datgene wat zij in haar dromen gezien had ook bewaarheid werd. इसका मतलब शायद ये भी है कि बहुत बुरे समाज में भी बहुत अच्छे लोग हो सकते हैं. Klopt dat? Nooit zeggen dat iedereen van dat land verrot is. Dat weet u niet, want dat heeft u niet onderzocht. En zeggen dat in dit land alleen maar goede mensen wonen. अयोध्या में क्या रहता रहा? मंथरा. Samen met Bhagwan Ram, Lakshman, Bharat, Shatrughan. Ook daar kunnen mantra's aanwezig zijn. Maar ook in het midden, in het hol van de leeuw, kunnen er grote heiligen aanwezig zijn. इसीलिए संत बहुत जरूरी है. तो एक संत के पास भगवान राम है और दूसरे संत के पास माँ सीता है, क्योंकि evenwicht होना चाहिए. 7वां है सातवा सम मोहि मैं जग देखा, मोते संत अधिक करी लेखा. 8वां यथा लाभ संतोषा, सप नहीं देखें पर दोषा.
Wat je hebt, wees er tevreden mee. Wat je hebt, wees er tevreden mee. Maar उसका मतलब ये नहीं कि अब हमें काम चोर होना है. Wat je hebt, moet je tevreden mee zijn. Maar probeer nog meer te halen. इसका मतलब है, आपको लाखर स्कूल का डिप्लोमा है, zeg niet van हम बड़ा संतोषी हैं, अब आगे ना पढ़ा. Nee, dat heb je. Die basis heb je al. Maar ga verder, ga verder. जीवन में सदा कोशिश करना है. En als het niet lukt, dan zeg je van hé, dan hoef jij jezelf niet te verwijten van कि हम कोशिश न कर ली. कोशिश करना हमारा आपका धर्म है, हमारा आपका plicht है. Maar wees trots op datgene wat je hebt. Heb wel voldoening daarmee. Maar probeer steeds hoger op te komen. मुझसे कौन बता रहा था, शायद पंडित जी, कि भारत में कई लोग हैं, stel dat je in een gezin 4 broers hebt en de oudste werkt, dan zeggen de andere 3, बड़का भाई कमा है, जीवन चले है, हम लोग संतोषी आदमी हैं. नहीं बोले तुम लोग कामचोर आदमी बाटे, लेसी बाटे, और लेसी अपने यहाँ पाप है. तो क्यों जानबूझकर पाप करें? Nee. We moeten die dingen wel in de juiste context zien. Heel belangrijk. Van, oh ja, जीवन चले, dus ik hoef niet te werken. Dan geef je daar een compleet verkeerde invulling aan. इसीलिए सत्संग जरूरी है. बिनु सत्संग विवेक nooit van, oh ja, er staat wel संतोष, maar wanneer, voor wie geldt het? En niet klakkeloos zeggen van, हम लोग संतोषी हैं, एक बार 3 भाई ना नूदक काम करें. Nee, ऐसी बात नहीं. De voorwaarden, ik heb gezegd eerder, en dat weet u overigens ook, na de eerste bhakti-vorm hebben de overige 8 een conditie. Pas op, een voorwaarde. 8वां यथा लाभ संतोषा सप नहीं देखें परदोषा. U moet wel tevreden met uzelf zijn, maar zeg dat ik wel bड़ा greedy है तो. होवे पड़ोसी लोग फाकर. हम 10 बेर मंदिर जाएला एक को न जाए. हम इतना मेहनत करेला एक को न करे. Als wij ons daarop gaan focussen, besef dat je als bhakt nu op het 8e niveau, op de 8e tree bent gekomen. Dan zul je de normaal wereldse zaken echt achterwege moeten laten. Want jouw focus moet op Bhagwan zijn gericht en niet op de negatieve dingen. Van, हम इतना पवित्र ही एकवा ना है. Nee, absoluut niet. Dat moeten we niet doen. En दूसरे का दोष देखना महापाप है. Dat zei mijn guruji, want je gaat jezelf mee besmeuren. तो हमें आपको इससे बचना है. De 9e, नवम सरल सब सन छलहीना मम भरोस हिय हर्षन दीना. Nawam, सरल, eenvoudigheid. Sarel wil zeggen eenvoudig, simpel. Hoe simpel ben je? Kijk naar Ma Sabri, die had de hoogste vorm van bhakti en kennis. Want zij is een leerling geweest van Matanga Maharishi. Een rishi die in de toekomst kon zien dat Bhagwan Ram eens een keer hier zal komen in deze ashram. Moet je nagaan hoe wijs deze geweldige man niet geweest is. En als je een leerling of leerlinge bent van Matanga Rishi, dan moet je wel toch een heel hoog van educatie hebben gehad. Maar Ma Sabri zegt van, प्रभु आपकी स्तुति मुझे नहीं आती. भगवान के आगे हम बताएंगे कि हम पढ़े लिखे हैं. En dat beheerst Ma Sabri heel goed. तो इसीलिए यहाँ भगवान कहते हैं, नवम सरल सब सन छलहीना. छलहीना. Ga anderen niet bedriegen. Doe niet voorkomen alsof je geweldig bent, terwijl je dat niet bent. Kyun karte hain? Waarom moeten we anderen misleiden? Dat moeten we niet doen. En zeker niet in naam van dharma, in naam van bhakti. Jane, हम ina khaila. En ik ben een heel verkeerd persoon. Ik kom af en toe heel raar over. Ben ik overigens ook. मैंने कहा इंद्रदात पर इंसान के मांस जरूर खाते हैं आप. बात से बोला ना पहले, कुछ लोग लगता है कि परशुराम के भक्त हैं. ऐसे
हमें नहीं करना है। हम राम जी की पूजा करते हैं। हाँ, आदर्श है, बहुत आदर्श इज्जत है परशुराम के, पर उनके आचरण की नहीं, उनके बोली की नहीं। तो अगर हम ऐसे करते हैं तो हमें छल कपट और दूसरे को पीड़ा देना अपनी बातों से बहुत दूर रहना है। क्योंकि कृष्ण भगवान श्रीमद् भगवत गीता में कहते हैं, यत यत आचरति श्रेष्ठस तत् तत् एवेतरो जन. Zoals het gedrag van voorbeeldige, nobele mensen is, zo zullen dat gedrag en de houding, de werken van deze mensen door de minderen gekopieerd worden. यानी कि अगर मैं बड़ा व्यक्ति हूँ, थोड़ा देर खातिर मान लीजिए, और मैं जानबूझकर गलती करूँ, तो जो मेरी ओर देख रहे हैं वे जाने अनजाने वे गलतियाँ भी करेंगे और पाप का भागी मैं भी होऊंगा. Het gedrag van nobele mensen wordt gekopieerd. En of u dat doorheeft of niet, het is iets wat we moeten beseffen van, oh ja, हम जो फाउल करो तो हमारा लड़का, हमारे पड़ोसी, हमारे भाई के लड़का, हमारे बहन के लड़का, हमारे मित्र के बच्चे वे भी करेंगे, या मेरे समाज के लोग, मेरे परिवार के लोग, मेरे मास्कपाई के लोग, मेरे समाज इस मास्कपाई. तो इससे बहुत बचना है, छल कपट से हमें आपको दूर रहना है. नवम सरल सब सन छल ही न सब के साथ, मम भरोस ही हर्षन दीना. भरोसा सिर्फ मुझ पर हो और दीन मत रहना. दीन बंधु दुख हरता तुम रक्षक मेरे, स्वामी तुम रक्षक मेरे. करुणा हस्त हस्त साथ है, करुणा हस्त बढ़ाओ द्वार पड़ा तेरे. ओम जय जगदीश. Dien wil zeggen hulpeloos. Ik weet het niet meer. भगवान कहते हैं मम भरोस ही हर्षन दीना. हमें आपको दीन मत होना है. Zeg niet van ik heb niemand meer. Want als je zegt ik heb niemand meer, dan heb je ook het vertrouwen in Bhagwan, ben je dat kwijtgeraakt. Dus we moeten continu alert zijn om fouten die bewust, onbewust gemaakt worden, achterwege te laten. Het is 8:50. Het is de coronatijd en overal waar we naartoe gaan is hygiëne op de eerste plaats. En overal houden we rekening mee, handen wassen, als het even kan, handen niet schudden, niet omhelzen. Wij kennen elkaar even wat anders, maar niet bij vreemden. We zien ook heel vaak dat als mensen jarig zijn, kaarsjes worden afgeblazen. Hè? Ben je 15 geworden, ga je 15 kaarsjes blazen. Nu lopen we met een masker op het gezicht, want het kan zijn dat een beetje van het speeksel overgaat naar een ander en ben ik iemand die aan COVID-19 lijdt, dan kan het zo zijn dat ik die ziekte aan ander overdraag. Als ik nu jarig ben en ik zou nu in die kaarsjes gaan blazen, is die kans er ook, hè? Klopt dat? हम लोगों के धर्म में क्या है? Reinheid is op de eerste plaats. U zult nooit een puja in een mandir of bij u thuis meemaken zonder water. Klopt? Bina pani ke hum log yahan koi kaam na howe. En water is behalve symbool voor leven ook symbool voor reinheid, schoonheid, netheid. Wij blazen geen kaarsjes af. Waarom? Ten eerste, we wisten al lang van dat er enigszins ook speeksel op het gebak terecht kan komen. Is sowieso niet hygiënisch. Je weet niet wat voor bacteriën in iemands mond zitten. Ten tweede, waarom worden er op kaarsjes geblazen? Men zegt, stel ik ben 15 geworden, ik ga 15 kaarsjes dan doven.
ja, 15 jaar zijn voorbij, dat is achter de rug. Nee. Ik ben nu met deze lezing bezig. Ik heb afgelopen tijd best wel wat huiswerk gemaakt om een boodschap aan u te kunnen geven. Ik kan niet zeggen dat is gebeurd. Mijn ervaringen, mijn opgedane kennis, mijn scholing uit het verleden speelt mee aan datgene wat ik aan u meegeef. Gisteren heb ik een huis gekocht, nu woon ik in dat huis. Vorige maand heb ik een auto gekocht, nu rij ik in die auto. Deze kleren heb ik 2 jaar terug gekocht, nu draag ik ze. Dus het heden kan nooit zonder het verleden bestaan. Klopt, hè? Dus als we zeggen van wij gaan 15 kaarsjes afblazen, want dat is gedaan, is voorbij, is niet juist. Want datgene wat je in die afgelopen 15 jaar hebt opgebouwd aan kennis, aan ervaring, aan rijkdom, van alles, aan relaties, die neem je nu mee. Herinneringen van alles. Dus het verleden, die heb je nodig om in het huidige tijd te leven. Daarom is ook een van de redenen dat wij kaarsen niet afblazen. जो लोग घर से देख रहे हैं, अगर आप ऐसे करते हैं, किए हैं अब तक नहीं जानते थे, कोई बात niet, maar probeer dat niet meer te doen. Want ik hoop dat u deze boodschap ook kunt snappen van, oh ja, zonder het verleden kan het heden niet bestaan. Dus die kun je niet afblazen. Ten tweede, bij ons is licht het symbool van kennis. आज अंधेरे में है हम इंसान, ज्ञान का सूरज चमका दे भगवान. De सूर्य binnen het hindoeïsme, binnen de hindoe-filosofie, is symbool van kennis. En als je kaarsen afblaast, wil zeggen dat je kennis aan het afblazen bent, aan het doven bent. En dat is dus niet conform het hindoeïsme, wat 100% op juiste kennis gebaseerd is. Het is bijna tijd. We hebben nog 1 avond te gaan. Ik hoop dat nu u zeker ook thuis alle 6 lezingen heeft kunnen volgen. Anders kunt u ze alsnog doen, zowel op Facebook als YouTube. Mijn verzoek aan u is, als het in goede aarde valt en u denkt van hé, hier kan een ander ook wat kennis mee opdoen, alsjeblieft verder distribueren. Wij zijn ervoor om de kennis die we hebben aan de man te brengen en dat doen wij op onze manier. Zijn er nog betere mensen die zullen nog op een betere manier, mooie manier, nog met een diepere slag dit aan u brengen. Ik heb getracht om aan te geven in welke tijdsperiode de manus geschreven is, zonder daar iemand pijn mee te doen. Maar ik acht het zeer belangrijk op dat weten wat de historische kennis is, wat ons allemaal aangedaan is, en dat wij het dharma niet alleen als puja zien. Alsjeblieft niet, hou je continu paraat van hé, is dit een tijd om alleen puja te doen of ik moet mezelf beschermen? En soms heb je dat ook nodig. Vandaar dat Bhagwan Ram altijd gewapend is met een dhanushbaan en onze Hanumanji altijd met een gada. Wees paraat, wees alert. En als het nodig is, als het moment daar is, dan kun je jezelf daarmee beschermen. Dat hebben heel veel mensen helaas door misschien een verkeerde instelling niet gedaan. En de pijnen lijden we er allemaal onder. Ik hoop dat u begrijpt wat ook de boodschap van de Ramayana is. Bhagwan Ram zegt van hey, zolang ik hier ben, zal ik ervoor zorgen dat al deze demonen, de terroristen, gedood gaan worden. En dat heb hij later ook gedaan. Volgende week is de laatste sessie van de Naudha Bhakti. Ik zal nog eens een keer teruggaan. En wat zijn de laatste woorden van Mahashabri versus Bhagwan Ram? En hoe eindigt deze 2 gesprekken? Hoe eindigt deze conversatie? Wat voor lering wij hieruit kunnen trekken, zal ik proberen volgende week aan u mee te geven. Datgene wat ik begrijp. Ik wil aan Hira Brothers vragen om een
bhajan ter gehoor te brengen en daarna gaan we richting afsluiting.